Ek twyfel so baie in dit nou. Maar dit staan, hè? Ek is hier saam met Duncan Donuts. In the studio, you gotta have some brain, otherwise you go insane. Whoa, I done seen it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same. Whoa, my circles are small cause I be carried as like. Ding wat ek altyd vir die mense sê is rom groot. Alright guys, what is it buddy? Bungee jump plek. You just seen what it says welcome to Eastern Cape. What's the video in the Eastern Cape? So you can say I touched the soil, bro. Ik heb geraakt aan die soil, but yeah. You'll see it says here world's highest bungee jump. Dan moet je kijken sign up because it's not the world's highest bungee jump anymore. In fact, ik denk dat het 5de grootste ene. So, samen is een beetje journey. Dan moet je te like, dan moet je te subscribe. Als nou die video kijkt in fact, like die video, nee? Subscribe, nee? Dank je. Ik twyfel so baie in dit nou. Maar het is te laat. Nee. You could have also done the walk. Ik wil die walk doen. Ik kan niet die walk. The walk is the beginning. To see how you feel. Ja, maar if I do the walk, then I'm gonna chicken out gonna eat it. Hey guys, so I just paid. As you guys saw, you need betaal. I'm really doing it, bro. At first was it a joke. Ik had gelopen bij die kar. Ik zei, wat is now I'm gonna turn around. Come, let's go. En toen ik bij die kar dus ik mezelf, ik heb te ver gekomen. Hoe zit dat te ver gekomen? So now I'm gonna do it. Iedereen gaat het kan witness. Ik was nou net live op Facebook. We're waiting for the people now to send us off. En dan is het tijd om te zijn, zo. Oh, yeah. Het staan, hè? Guys, right over there where the black pit is, that's where you guys gonna jump from. There it is 216 meters. Okay guys, this is our platform area, 200 meter cabling length. The meters you see on the other side at your landing spot. In a few minutes you will see the crew all be in place awaiting your arrival. Now yes, how much you guys choose. These ones the grey and blue, they are for the smaller braids. Sorry, I mean smaller braids. Diego. The first jumper! World's highest bungee jump, bro. Wie zegt ik kan niet? Let's get it. Why are you jumping, man? What's the reason? Just to face your fears, man. So, like, that's one of my biggest fears, and if I can overcome this, what can't I do?
Soms bring die lewe vir jou tot by die rand. En as daar wat jy moet besluit, gaan jy terugstap of gaan jy jump? Bungee jumping leer vir iets besonders. Dat ware vryheid begin wanneer jy jou vrees loslaat. Dat is daar die oomblik in die lug tussen vrees en vryheid, waar jy besef hoe kragtig geloof, moed en vertroue werklik is. Sy voel die wind, sy hoor haar hart klop en sy weet sy leef. Dat is nie net 'n sprong nie. Dat is 'n herinnering dat jy meer kan as wat jy dink. En dat elke groot avontuur begin met een keuse en dat is om te glo. Ik hoop dat mijn video is niet zo boodschap voor jou. Mijn worst video, ik zal het nooit in mijn hele leven doen. Bungee jump zal ik nooit doen. I just fucking did that shit. It was one of the highest bungee jumps in the world. I think it's now number 5. But still, people are good. Nice experience. And now let's fucking get it, man. I just jumped from here, bro. It's my worst fear. En ik heb gejump met de toe. Skydive is niks, bro. Skydive is niks. Alright guys, als je in van die trip, dan kan ik zeggen, been there, done that. Ik had een t-shirt, is een t-shirt. Baie trots op mezelf. Honestly, een van die craziest wat ik nog ooit in mijn leven gedaan heb. Dus ik ga altijd zeggen, glory to God. Dank je voor allemaal wat gekeken, dank je voor zijn we samen in trip gekomen als videogroepen. En als ook partner in crime. So ja guys, dat was het einde van de video. Ik hoop dat je het enjoy. Maar dank je allemaal voor het kijken, dank je dat je hier was. Zeg ik was hier, comment nou en zeg ik was hier. En dan don't forget to like, please subscribe. Hij is het einde van de video. Guys, dankie dat je gekeken tot bij de einde. En zoals je weet, elke woensdag gaan we een video erop. Elke woensdag. Zo die woensdag gaan we een video erop, volgende woensdag gaan we een video erop. En woensdag op, en woensdag op, en woensdag op. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, leave a comment. And I will see you in the next one. Dankie. Bye.